ben op tijd aangekomen Park bij, gelukkig. Echt jongens, ik moet even zeggen hoe mooi blauw en helder dit wetter. En je bent heel soort vastboten, dus maar wij gaan lekker met de ferry. Hem hellen, we hebben nog even 2 maaltijdjes gescoord. En want het is dus 5, 6 uur op zijn minst, geloof ik. En dan is het zitten en lezen op een groen. Want dit is de oorferry dan vorige keer. Ik zal het zeggen, ik ben met het raven naar binnen, want vorige keer vleeg iedereen naar binnen om het bed te bemachtigen. Maar deze ferry had geen bed. Wel een airconditioning in de ronde, maar gewoon een vlier op de groen zitten dus. Yes, we winnen eindelijk van start. Want de boot beweegt eindelijk. Het is een oerenletter, maar daar gaan we. En hier mooi bij u de komende 5, 6 uur vermaatje. We hebben eigenlijk een ronde om te zitten op een groen. We hebben gelukkig een lied maaltijdje mooi. De oren hebben we op, we hebben nog al een berg honger. Maar wat ben we mooi vindt. Op naar de volgende uren. Even buiten wat lucht ontscheppen. Want ik weet net dat je met zulke vergelijken mooi de horizon erachter. Maar deze boot gaat aardig op een deel. Oei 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 oei. Ik was op zich wel honger, maar ik weet net dat het heel verstandig is om nou eten te gaan. Nee, nu kan weer trots zeker. Oh nee, daar gaan we weer. Huppadees. Ik weet niet wat dit voorstellen moet, maar volgens mij rijdt het er heel goed. En daar is het gewoon potdicht. Dus, en daar is een stukje blauw. Maar ik vind dat we knap die hebben. Deze 4 uur, wat is het? 4 uur? Daar ben we dan. Oei oei oei, wat een warm welkom. Ja, even shut net op de camera. Maar het rijdt. Het rijdt. En wie woont die span, denk ik? Wij wonen uiteraard cheap as possible. Dus wij gaan maar de Maxime op de Grab. Maar dat wilden ze er net. Dus het mocht eigenlijk net daar op haven. Dus ik zei nou prima, rennen we er gewoon buiten. Want we hier wel iemand die reageren. Die dus volop helemaal wordt. Voor 260. Er komt iemand bij ons die voelt rieden van 450. Nou, ik zei, toch, doen we echt niet. Maar die man die typte ik al van ja, ik moet er net komen en dat wil ik echt net aan. Nou, we denken nou prima, rennen we even de buurt. Maar hij zei nee, dat kan. En we waren zo lastig van. Het was echt net grappig meer. Hoeveel er wel net meer en echt trobbelen, vrije wetten heen gaan. En ik zou geven, nou ik die kant op. Dat is een net noordkant. Maar we hadden behoorlijk uitdaging om met te flippen. Riek zei ik was stil. En dat ik stil werd, dan moest iets. Maar ik denk, dan word ik echt net meer met hun. Dus ik zei om het 5 kilometer rennen om uit deze zone te komen dat die man is wel op helling. Want hij wil op zich wel wachten. Alleen nog hij zei, ze binnen echt heel gemeen. Dus ze maakt zichzelf zijn auto soms kapot. Want ze zorgen dat wij toch in ophelling. Ik zei dat willen we net hebben. Dus blijf Thomas dingen. Wij komen er wel in. Dus het rijdt ik nog heel lekker. Dus wel een lekker warm welkom. Hè? In de rij rennen. Maar er weer gewoon een busje wat dus volgen. En die vent die gewoon pissen. En die bleef maar razen. Wie net leuk. Maar ik denk, oké, ik ga er gewoon voor, ik ga ervoor. En wil die man maar even blijven van het blijven stingen. En hij zei al van ja, ze zijn echt verschrikkelijk. Ze zijn echt heel gemeen. Dus we zijn rindelen. En nu zit het dus gelukkig in de goede taxi. En hij viel zich veilig bij, want ik denk hij met net aan hebben dat zijn auto sloopt wordt. Want dat gebeurt dus gewoon. Maar dat wie weer een avontuur. Dat weer een avontuur. Maar dat hebben we zelf manifesteerd. Te gering. We zijn nog op de ferry. Geven we van een hele dure 7 taxi. Of geven we van het avontuur en we shuttle. Ja, we geven van het avontuur. Ja, daar kregen we avontuur.
Maar we binnen er. En nu nog, ik denk, 1, 2 uurtjes. Nee. En dan eindelijk weer op de plak. Neem je mee bij mij in onze verblijf. We binnen dus gelukkig heel vlot. Ik nog eigenlijk omgegaan. En liep het nummer van die man vrij, want we wilden natuurlijk wel mooi. En toen kwamen we weer om. Ja jongens, de eigenaar hier, het is een hele lieve schat. Hij had, ik denk of jou roem dit keer sorry zijn. Hij koest u wel wat op zijn energie hebben. Maar hij heeft een prachtig plak hier. Wij willen maken wat eten voor ons. Ja, als die kijken hebben we mis, want de kok is er net. Dus we hebben eigenlijk in plaats van een hele menukaart maar 2 keuzes. En voor die 2 keuzes, oeps, blijkt dat we krijgen wat wij moeten, is er ik net. Of, nou ja, met we even gaan wachten. Maar dan willen ze weer lekker wachten, mooi welkomst, theedrankje. Neem ik hem even mooi. Nou, hoe het er hier uitje? Dit is het plak. Echt prachtig mooi. Er is hier een riesveldje voor u. Ja, het is maar voor de grap maken, zo speciaal voor de toeristen. Zo is het direct maar zo'n vlak hier. Maar ik denk, ja, maar het is toch prachtig juist. Dit heeft er maar toeristen niet in. En dat het oogsten weer maar tot er ik maar toeristen. Dus alleen maar superleuk. En daar hebben we een paar hutjes en huisjes, verschillende groottes. Daar hebben we zelf een zwembad. En ja, hoe stilt ik hoor, wij hebben uiteraard het al te goedkoopste huisje. Want wij horen van Jeep. En dit huisje is uw zus. We blijven hier 6 nachten. Dit is de voorkant. En dan hierin. Dus even boegen of dit is uw bed. En er is een mosquitonet en een spiegel. En dat is het. En hier binnen is gewoon buiten. Dus we hebben een prachtig mooi hutje. En hij probeert u al natuurlijk dat we een upgrade willen. Maar ik zeg dat ik dit ook wel leuk vind. Die heeft krijgt wat meer lucht en een trapje. Maar deze heeft een balkonsie. Hartstikke leuk. En daarachterin is ik nog een huisje. Daar wil dus ik wil hebben. En volgens mij wil Liek ik wil zien een stukje groen verkeepje waar we dan zijn eigen huisje bouwen kunnen. Nou, het is een prachtfiguur in ieder geval. En ik ben benieuwd hoe wij dit vinden in het Dietse hockey. Wat verdikkie. Wat heb ik hier een sterk mansje. Man. Die vrouw zei, hè? Rennen? Ja. Strong man. We hebben hier 20 liter water. Voor de hele week. Ze zei, you can have 1,5. Nee, natuurlijk net. Wij willen net 10 keer kepie. Dit is 10 keer goedkoper. Strong man. Goedemorgen. Wat een uitzicht hier. Wauw. Dit is de vulkaan, de Rinjani. En door die vulkaan hebben wij hier een hele rieke groen. Het is soort groeit. En we hebben een prachtig uitzicht. Poh. En dat vanuit uw luxe balkon. Yo. Zo hebben we hier nog prachtig uitzicht. Wat hebben wij een prachtig plakje. En ja, dit is dus gewoon even voor Joet. Want Joet gaan wij even verplaatsen naar het hutje wat we uiteindelijk geboekt hebben. Dat hutje. Het is voor €4 per nacht blijft mooi. En ik geloof dat zo'n huisje hier een jontje is. Dus wij winnen een low budget. Dan gaan we het natuurlijk net manvol. Maar wel een prachtig plakje. En wat een luxe. Wat een heerlijkje dat we hier mochten. Tjoe. Dit zijn de 3 vrouwtjes. Op hun knibbeltjes. Al in een ries bezig. Plantjes. Ze planten. Nee, plantjes. Leuk. Yo. Wie gaan wij op aan. En ik zal rinken even een mooie riesveldje aan dit. En we gaan er flink erin en ik weet nog net precies waarheen. En we zijn kruipengoen en het begint te regenen. Dus het wordt vast leuk. Is het niet, Rie? Wat doe je? Ja. Mooi. Ik jou in wiel ik even de rondleiding die er klinkt jou. Rie nou langs heel heeg gas. En er binnen orenboeren als de riesboeren en de groenteboeren die dat
klukken maaien. Dus die helpen de riesboeren om het netjes te houden. En als dank voor hun werk maaien die dat gas meenemen en dat jou zo hun kei. Dus zo is het mooi een ruil, win-win situatie. Nou dat, leuk nou. Wiels erin weer tussen een prachtige riesvelden. Deze ries is nog vrij liet. Daar ik nog. Nou, zo nou dan zien we wat ouder ries. Of nog beginnend. En wiels ben we een beetje verskoelen van de Rijn. Onder deze prachtige palmboom. Wie weet doen we nog een kokosnootje naar beneden. Ik heb haast nog wat drinken. Wat al even hier. We zien iets wat ik nog net heel veel jaren zie. Dit. En dat binnen eigenlijk dat zo'n eker dus weer opnieuw in het water zetten wordt. Voor een nieuwe lading. En dan hier wordt zo'n boskie werken denk ik. En dat binnen dus eigenlijk al iets plantjes die dus eerst in voor in erin gedrukt worden. Dat is wel heel cool. Heel soort hier dus. En daar is de voorraad. Dat zijn liedje wel blomkooltjes. Maar worden dus riesplantjes. Oh, dit vind ik machtig, hè. Zo'n handploeg, die jongen die zit eronder. Maar zo dus wordt het even omploegd. Nadat dus, de vorige ries klaar is. En dan wordt de kleermaker voor aanzien dus weer een eier. En mijn schat zit er helemaal onder. Oh. Hallo. Wat voor een dikkie. Leuk. Het wordt nog even interessant, want we moeten door de jaren. Want hier op de moeder, zie je daarboven is denk ik een boer die er een boorkie is. Dus het stroomt giet je naar beneden. En ja, dan moeten we er even doorheen. Dus ik even zien hoe dat zit, hè? Want waarom dus krijg ik daar de stroom. En hier mooi even bij deze man gekleed zijn. Ja, hier is de kou. Wat leuk. Wat doen jullie? Een Belanda. Wat een schat. Oh, wat ruikt het heerlijk. Wat ruikt het heerlijk. Dus Rienke, een mandarijntje iets. Hier wij via de sneaky achterkant. Via dit machtig mooie paadje. Nou een waterval. Dit zit er toch gewoon. Krijgt echt uit. Hoe ze het nooit mooi zien. In pretparken. En dit is gewoon echt. Through the jungle. Het wiebelt wel aardig, dit berichtje. Hier en daar rotten. En ook de weer niet. Mink, wat blijft joh? Dus dan draag ik maar die mandarijntjes zeker. Wat is dit, hè? Met heel goed zijn we erin en het trillen. En het doet allemaal machtig. Maar dit is toch vet jongens. Dit is toch machtig. I love it. Oké, nou moet ik even de kop erbij hebben. Ik denk dat ik even net veel. We hebben hem net al maken, want er komt nog stel voor ons. En het wetter is heger als normaal. Dus ik ben heel hard. En dan gaan we samen naar de achterhuis. De achtertuintjes van deze meesten alweer. We hebben hier wel een mooi trekker of zo. Nou. Een racemachine. Omdat het vrij donker is. En nou ja, die skin hing er aardig doorheen. Dus we besluiten gewoon, het is ook net heel hiet. Hier zitten van, we gaan even lekker zwemmen. Maar we ligt het hierbij. We hebben in ieder geval dit mooie jongen. Wauw. Leuk. Dit is een vrouw. Die maar weet ik hoeveel kilo geiers op haar hollen. Een heel glibberig paadje naar beneden niet. En wij zijn ondertussen omgegaan bij de terrassen. En we komen uit midden op het terrassen. Dus wij gaan daarin.
En dan hebben we een heel mooi uitzicht. Oh, Rinky Rinky, ik ben benijd was het van Viest. Wat we hier direct de bocht om binnen. Misschien is net alles tegelijk, maar dit is de Sava-terrassing. Dat kan daar uit de bergen lijken. Wauw, hé. Check dan eens even hoe mooi. Ja, dat is vet, ja. En hoe meer we rennen, dus alle mooie terrassen. Oeps, net toen druk ging. Wat Jan Dikkie, wat weet je weer Belgen. Zitten er helemaal tot de klein in. Het ruimt. Even schoolie. Rink. Ja. Dit was ik leuke dikken. Man, Yes, me wel. ik denk het. Het is net normaal hier, jongens. Ik weet net hoe dit op het filmpje komt, maar het is verschrikkelijk. Hoe knijterloed het ding ziet. We zitten hier gerucht voor de moskee. Het is echt heftig loed. Als we dit wit niet in, dan hier weer net zitten waarschijnlijk. Hij een hele bijzondere meisje. Dit is de jongen die hier gewoon werkt in de tuin. Maar die zei, die kan zelf geen Engels praten. Maar hij vroeg toen zijn maat hier van, hey, was de streek je mooi, ik heb hem omgeruid. Ja, doe maar, zat hij vast. En hij drukt er een keer op zijn rug, wil hij gewoon zien. En hij had lieke knoop bij hem in de rug te pakken. Dus Rink zei het liek in de gaten. Oh, dit is een Thaise massage. Ontspannen. Ontspannen, hoe is dat zeer? En dit is de beste jongen die weet dus wel aardig Vetter. hoe hij masseren kan. Is die beter, Rink? Before no metal, Zo? after metal. Met wat? Yeah, metal, good. Okay. Denk je? Yo, we beginnen weer een dagje even op uit. Mooi een hele dikke brommer deze keer. Hij is wel al flink door de kop niet. Maar Rink zou deze eigenlijk vroeger gaan. Nou, ik ben benieuwd. We beginnen hier even lekker uit. We zitten 18 in het huis, want we binnen hier is degradeerd naar een heel iets hutje. We vinden er helemaal prima mooi, hè? Ja. Mooi, daar gaan we. Hallo! Hallo. Wat ben wij hier mooi aan het rieten? Wat is het hier overal mooi? Allee, een dikke moskee. De saffelste die we jongen hebben. Oeh, daar is velden. Prachtig. Oeh, en de loften zijn alweer donker. Zo, die wordt alweer planten. Nou ja, wij wordt op ons, jongen. Even wat leven. Wow. Het is al heel een obstakel hoe je hier komen. Maar we gaan ik hou hier heel goed vast. Het diep me wel. Wij gaan naar Joben Ecopark. En hier is een monkeyforest. Wie weet, hebben we nog een aapspatten. En wat doe je nog meer in? Waterval ergens. En nog een mooi ding. Eerst maar eens dit paard even overleven. Riek en ik op ziek naar apen. Bij de krekkeltrasjoen, maar de linkse rug zo vol een hele goede tak uit de been. Ik denk, hé, binnen de apen. Ja, het beste zit dan een aap. En wie is aan de orenkant vliegen er twee apen slingerend van de ene oor bij hem, maar ja, ik kies ze nog net op camera. Dus wij zullen zien als we ze vinden. En ik ga de camera paraat om te zien of ik ze op camera krijg.
In het park in hebben we een herstel, want dat wij Monkey Forest in zo'n bleek dat helemaal net te wezen. Dus we gaan nu opnieuw op zoek naar de apen. We hadden dus 2 vlinders zien, maar daar hier ik zo gauw de camera net verkleed. De eerste beest gewoon, een best ik. Een hele dikke kever. En ik dacht eerst heb ik het leeft niet meer, dus hij ging door mijn stukjes zien klemmen ervoor. Nou en nou had hij het takje flink vast. Dat hij nou naar boven draaft, dan had hij mijn vinger ik. Oei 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 oei. Nou, ik dacht geen apen, maar wel een dikke kever. En we hebben weer een beest. Een hele bijzonder. Dit is nog geen aap, een hele grauwe kikkert. Maar nu voor de kleurtjes. Wat leuk! De eerste stap is een waterval. En nog een waterval. Al hier in deze. Ik moet erin blijven, want ik wil dus helemaal op pret terugnemen. Maar wel heel vet. Tjoep, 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 tjoep. Mooi. Heel vet. Ik ben opgeklauterd. Bam, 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 bam. En daar is het hal. Wat spannend. Ja, hier hebben we een strijdenmonster. Je denkt misschien, we zorgen als niks. Maar dit zwarte dingetje, die heeft me toch maar even flink te pakken. Hoor. Want we hebben hier te doen met een bloedzoger. En het is alweer de tweede die mij te pakken hier. Maar deze hier snel in het snoortje. En die heb ik gauw afschoot. Hij beweegt wel bijzonder. Hij is op zoek naar die vinger. Hou die vinger op Pieter. Wat een gek ding. Nou ja, die zit op mijn enkel. En daar heb ik dit gotje. Maar gisteren heb ik er dus in je net aan. En toen hier ik een heel soort bloed. Maar dat komt dus pas volle letter. Want ik heb hem nooit erop aan. Maar wat hebben we hier wel een prachtig mooi plak. Spietig. Hebben we nog geen apen meer, jongen. Vol 2 watervallen dus. Maar ik denk dat wij samen naar huis gaan. Omdat het alweer begint te regenen. Ja, daar zit hij. Leuk. Zit er dus net alleen maar in de BM. Oh, nog komt er op. Dichtbij. Hij dwaalt hoor. Nee, of ik dwaal. Ik moet fluitje weer. Ik zie hem maar even chillen. Dat wij vannacht verbleven. Wij waren eerst namelijk in het luxe huis dus daar. Maar ja, het is een beetje een lang verhaal. Maar laten we daar maar bij horen. Wij moesten nou weer terug degraderen. En wij binnen nou in dit huisje. Dat zit je me even chillen, hè? Dit is echt uw kampeerhuis. En ja, het is wel een huis. Tel al de Cleopatra weer. En het is dus een matras. Mooi een ding. Ja, ik zakje hartstikke groen hierin. En we hebben spul hier. Nou, en uitzicht op het zwembad. Wat wil je nou nog meer? Of net drink? Jazeker, perfect. Perfect, in dit huis. 100 punten. Perfect. Je kan net van bed vallen. We hebben uitzicht, we hebben zelf. Dit is gewoon iepen, dus hier heb ik nog frisse lucht. Nou, wat wil je nou nog meer? Wat wil je nou nog meer? Vette shit. Oké, hij liet het net grut. Maar het is best wel een grut, hè? Ik ben weer op pad. En deze keer gaan we weer naar jou wat doen. Want we rennen al aan het eind van het pad. En woef, dat gaat er niet eens 20 meter naar beneden. Dus. Oké. We gaan. Ik heb geen idee waar we heen gaan. Leuk.
Rink vindt het volgens mij een beetje spannend in de jungle. Voor Ja, alle beesten. heftig vrees. Leuk. Avontuur, avontuur. Daar hebben we weer een vriendje. Hallo. Hallo. Daar zitten we in. Kies ik vet of net? Oh, ja, daar gaat hij. Doei. Joh. Rink gaat er langs, jongen. Maar hij is vet. Verdikkie. Waar ben je wommelsen? Into the jungle. Oh nee, dit is de Vriesveld, maar het viel wel eens jungle, maar al die beesten. Die slang is natuurlijk Fuji. In Riesveld is nou even voorbij. We gaan even de dikval in. We hebben een slangs, jongen. Nou ja, Rink gaat de slangs, jongen. Hoe je dat, Rink? Leuk. Leuk, hè? Heel leuk. En dan gaan we op pad naar de volgende bestemming. Als we er ooit komen. Ja, dit is het dagelijks leven. Scooters. Scooters. Maar als we er ooit komen, en hoor maar net, dan hebben we het avontuur beleefd. Mooie brommetjes, hè, heren. Hallo! En dit komen wij helaas in. Afval, afval, afval. Gewoon naast de rivier. Gewoon naast de dik. Ja, dat is. Ik ben er nog zo erin. En de ben gewoon. Oh, dit stukje. Al die leuke watervaltjes. Dit is nou de vijfde of zo. Nou, vind ik wel leuk. Leuk. Hallo. En dan beeldje toeristen. Nou, leuk. Leuk. Heel leuk. De Rink denkt, het zeel me wat. Heeft het heat? Wat hè? Heeft het heat? Ja. Wauw, wauw, wauw. Dit plak waar ik steen is zo zonde dat het net onderhouden is. Maar ik sta hier op een punt. En ik sta aan alle kanten het heegst. Dat is echt gewoon zo mooi hier. Zo zonde dat dit net onderhouden is. En dan komt hier, uit dit struikgewas, komt Rink direct. Rink, kom je toch? Ja, dit is toch vet mooi uitzicht. Gewoon even terug het struikgewas in. Ah, je net benauwd. Dit is prachtig. Check dan hoe mooi. Hier weer. Wauw. En daar. En daar. Hoera. Hoera. Hey, wie komt daar door het struikgewas? Jee! Zo zo'n hindering, hoe mooi. Mooi, Ja, hè? zeker mooi. Waarom roos van een stagje en we sjuggen toch nog een beest. Hij liet het vast liet op de camera, maar jongens, allerverskormst. Dit is echt een hele dikke spin. Dit is een hele lang in de lucht. En ik denk van achterpoot naar voorpoot is hij haast 20 centimeter. Wat denk je, Rink? Ja. Ik. Oei, oei, oei. Wat een dikkerd. We nemen op paard. Of rood ze noemen aan, want op Google Maps zit er al helemaal geen paard meer. Maar we hebben dit hele mooie plak voor. Zeg eens even hoe cool. We gaan direct naar beneden, maar van boven denk ik dat het er zelfs nog mooier uitziet. Het is een soort van picknickplak, we hebben geen idee wat we verwachten moesten. En weet ik net zo goed wat we hier doen met, want we hebben geen picknick buiten of zo. En het is net helemaal het waar om te zwemmen. Maar dit is een natuurlijk zwembad. En uiteraard, de rivier is gewoon heel cool hier. En wat een mooi zicht. Wat hebben we nog even moois? We zitten hier ineens, oh, dit is een meisje. We gingen we rond bij de waterval. Of bij de mooie tuin. En toen zei die vrouw, kom, eten. Ze zit gewoon op je te wachten. En nu weer hier kom je we zitten hier op het groen. En we krijgen eten, dat is toch super lief. Het is een heel soort pan en boden. En we krijgen hier van alles. Echt super lief. En er wordt nog koffie maken voor Rink daar.
Nou, wat een belevenis, hè? Het is wel even een beetje spannend van wat krijgen we al hier, maar superleuk. En ze vindt het zelf ook spannend, maar ze vindt hartstikke leer. En een zongen die maakt wat vertalen. Ik jij hier een dus ik denk dat we ook even zien. Ik ga mooi bij de mensen achter huis. Ah ja, wat leuk. Nou, dit roept nu dus, krijg ik. Hier zitten de Hinsies, Kjeltsies en de Ko. En nog hier. Boven nog Dokes. En hier zitten ze. Wat leuk. Wat leuk. Oh, en de pikkies. Wat een heerlijk leven hier, jongens. Het is crackers vroeger hoe ze op stal hier stingen. Bij onze avontuurlijke lunch. Mooi nou? Hebben we wat horen zitten, Pik? Ja, Oh, je gesprek nog. Ik heb voor het eerst in mijn leven een heel glas koffie op drinken maken. Wat behoorlijk bitter weer, mooi, salaat, fruit onderin. Want dat doen ze hier gewoon de koffie en wetten erop zitten. Het is een heftige ervaring, want bij elke slok hier ik de bek vol met fruit. Maar klaar, ik kijk zo en ik drink niet koffie, maar die krijg het gewoon, dus dan neem je dat. En ik zou, ik kan net zien hebben, maar ja, nee, dit hier zal maken. Dus uiteindelijk heb ik gewoon weer iets, maar een beetje zout erop. Maar wel leuke gesprekjes van. En nou, zullen we een mooie waterval. We hebben hier een prachtig paardjekamer. Ja. Wie in Hinderhuis ziet er hier een paard op Google Maps. Ja, die variëren een fatsoenlijk paard. Die ongeveer 3 meter breed. En de laai hier nou het cement. Maar ook een paard wat volop Google Maps bestond. Maar het paardje die, zo nou en dan net meer dan dit. Dus dat weet ik wel weer interessant. Maar goed, we zijn nu bij een waterval. Of tenminste, we zijn op weg naar de waterval. Ik ga niet. Dank je. En we zijn benieuwd hoe de waterval eruit ziet. Het paad is net altijd geweldig, zeg maar. Smots. Smots. Zie het, vies, jong? Oeh, daar komt hij al wat tussen terug. Dit is best wel even avontuurlijk. Gaat goed? Ja. Yo, dit is vet. We moeten even heel stijl naar beneden, maar dan komt het gewoon naar de bovenkant van de waterval uit. Hoe superleuk. Oh jongens, dit is leuk. Ik sta hier bovenop de waterval. Dit potjes. En daar gaat hij dus gewoon naar beneden, hè? Dat is leuk. Ik zal even zien, hè? Ik moet wel zien wat ik nu voeten dat zet. Daar gaat hij naar beneden. Vette shit, jongens. Woehoe! Jongens, dit is toch prachtig. Dit is gewoon de rots. Dit AI liet je dit zo mooi zien. Het is maar alsof je dan in de jungle bent. En dan met Tarzan en zo. En dan heb je zo'n mooi brechtje. En dit is gewoon net mijn AI maken. Dit is gewoon echt, jongens. Ja, ik zeg het nou op de camera. Is het net zo mooi als in het echt. Maar het is zo vet. We moeten gewoon via dit riviertje moeten we klimmen. Hoe leuk. Hé, daar is die Tarzan. Hé, wie dat Tarzan? Doe het nog eens. En dan doet hij het nou weer. Oh, verdik, ik hoop dat ik het erop maak. Goed, dus jongens, wij stonden dus correct daar. En sure, dan werden we nou binnen. Hoe mooi dit is. Dit is toch wel een palatie. Machtig. En daar hebben we dus bovenop gezien. Dit idee daarvan dat het zo heet is. Het is echt een joegel. Ik denk 15 meter. 20? Heel vet, heel vet, heel vet. En ik heb zelf nog een laagje jippen komen. Steen er met niet. Wow, leuk.